De toekomst van de passantenhaven in Jennewaard is onwis. De gemeente de Tjerkstradiel wil de haven van de Hoornwan om die net genoeg geld opbrengt. Mogelijk wordt het oordien om privé-eigenaars. Maar de Jennewaardsters zijn benauwd dat daarmee de vrije toegang tussen het dorp en het water verdwijnt. Als je dit rendabel wil maken, is het eerste wat je aan denkt is alle passantenplaatsen vervangen door vaste lichtplaatsen. Nou, dat betekent dan ineens dat het dorp wat dat betreft droog staat. Want als we een oranjevereniging iets doet, of de kermis komt of de braderie, dan hebben we dit terrein ook nodig. En waar we bang voor zijn, het probleem is dat als een particulier dit als ondernemer gaat opzetten, dan moet je veranderen. En je kunt het in onze ogen alleen maar rendabel maken als je dingen gaat doen die dat dorpsleven aantasten. De horeca en binnenstoren in Jennewaard zijn afhankelijk van toerisme. Vrije toegang is voor hen dus essentieel. De gemeente stelde eerder voor dat Jennewaard, correctors in het verliezen, het beheer zelfs op hem neemt. Maar dat bleek net helder. Er leidt namelijk al $250.000 verlies op het gebied. We zijn 1,5 jaar in gesprek geweest en eindconclusie is van dat wordt hem niet. Wij kunnen onvoldoende middelen zelf tevoorschijn toveren om het rendabel te maken. Hoe het komt met de passantenhaven leidt nog iepen. De gemeente stelt voorop dat het gebied voor elk toegankelijk blijft. Mocht de haven oerien worden onder privé-eigenaar, dan wil het dorp daar goede betingsten voor. De Jennewaardsters houden waarschuwing een keerkomsten om alle opties te bepraten. Wat wij verwachten en wat we vanavond dus ook willen bespreken is van hoe kunnen we zorgen dat er zo voorwaarden gesteld worden dat ook echt het voor het dorp van belang blijft. Dat het mee blijft draaien in dorpsgebeuren enzovoort.